Het is 12:30 en we staan in Sluis bij het volgende stembureau. We gaan eens kijken hoe het hier aan toe gaat. Wat vindt u van de opkomst deze dag? Ik vind de opkomst goed. Op het ogenblik zijn er 451 mensen met zijn stemmen. In stemdistrict 16 in Sluis. En dan mogen er 2000 komen. Dus vandaag, dat is dan een goede opkomst. En het is 12:30, 6 uur op gang. Dus we hebben nog de tijd tot 9 uur vanavond. Dus we hebben nog even tijd om mensen te ontvangen. En heeft u zelf ook al gestemd of gaat u misschien nog stemmen? Ik heb nog niet gestemd, maar ik ga wel stemmen. Ook hier zijn ze weer druk aan het stemmen. Op naar de volgende stembureaus. Het is 1:30 en we staan in het kleine dorpje Zuid-Zande. We gaan eens kijken of de opkomst hier ook zo groot is als bij de andere stembureaus. Wat vindt u van de opkomst vandaag? Redelijk. Nou, de verwachtingen zijn de opkomst is redelijk. Ik had het ietsje minder verwacht. Oké, en heeft u zelf al gestemd of gaat u misschien nog stemmen? Ik heb zelf al gestemd, ja. Op het stembureau waarover ik zit natuurlijk. En komen er meer ouderen of jongeren deze dag? Op het ogenblik zijn er meer ouderen. Ik denk dat tegen de avond dat je meer jeugd krijgt die aan het werk zijn of die middelbare school. Ik weet niet of je nog middelbare scholieren gaat krijgen die vanaf 18. Dus ik denk dat vanavond wel ietsje meer jeugd zal komen. Dat verwacht ik. U heeft hier een hele ochtend gezeten en wat is uw ervaring tot nu toe? Nou, dat de opkomst best wel meevalt. Het is nu 1:30 en er zijn toch al zo'n 120 mensen geweest ruim. En er komt nog een hele stoet mensen die dus nu werken. En die zullen beslist vanavond toch ook wel komen. Alleen de jongeren hopen we ook nog wel meer te zien. Want overdag werken ze uiteraard. En dan hopen we dat ze vanavond ook komen. En heeft u zelf al gestemd? Zeker weten. Ja hoor. En heeft u een favoriet gehad al de hele tijd? Of? Heel moeilijk. Echt heel moeilijk. Maar ik ga toekomstgericht ben ik altijd aan het denken. Niet zozeer voor mij, maar wel voor de jongeren. En daar weer de kinderen van, dat die een goede plek hier in de gemeente krijgen. Met alle voorzieningen die ze echt nodig hebben. Om Zeeland ook een beetje omhoog te tillen uit de armoede die er toch nog is. Hier in Zuid-Zande is het nog rustig met stemmen. Maar het is nog vroeg, dus wie weet aan het einde van de dag wat meer opkomst. Het is 2 uur en we staan in retranchement. Onze volgende bestemming, weer een stembureau. We gaan eens kijken of de opkomst hier ook zo hoog is vandaag. Wat vindt u van de opkomst vandaag? Ik denk dat de opkomst, als ik het vergelijk met de vorige keer, helemaal niet tegenvalt. Maar je kunt pas exact zeggen vanavond als ze allemaal geweest zijn natuurlijk, want dan weten we precies wat of de opkomst is. Maar ik zit hier al verschillende keren op het stembureau. Vergeleken met de vorige keren valt het zeker niet tegen. En heeft u zelf al gestemd of gaat u misschien nog stemmen? Ik heb zeker al gestemd. Ik was een van de eerste. Ik was hier tijdig aanwezig natuurlijk. En ik vind het altijd een bepaald voorrecht om te mogen stemmen. Het is een recht en daar maak ik graag gebruik van. En weer op naar de volgende.